Dit is de Cultuuragenda. In samenwerking met Parktheater Eindhoven. Wilfried de Jong is naast theatermaker, tv-presentator, acteur en schrijver ook een groot jazzliefhebber. Hij is als een blok gevallen voor de jonge muzikanten van Bruut. Deze Amsterdamse band bewijst dat jazz een feestje kan zijn. Wilfried de Jong vertelt verhalen over de stad, gecombineerd met de muziek van Bruut. Op 23 september te zien in Eindhoven. Historicus en tv-personality Maarten Verhossum komt met zijn nieuwe voorstelling Volgens Maarten 2016 naar Eindhoven. Met zijn onderkoelde humor en indrukwekkende feitenkennis analyseert en fileert hij de krankzinnige en bedroevende politieke gebeurtenissen van het moment. Met natuurlijk speciale aandacht voor de aanstaande presidentsverkiezingen in de Verenigde Staten. Maarten Verhossum op 24 september te zien in Parktheater Eindhoven. Van Hoorne Entertainment brengt het eeuwenoude sprookje Roodkapje naar het theater. De prachtige kostuums en swingende meezingliedjes maken deze musical tot een familiebelevenis voor het hele gezin. Jonge bezoekers kunnen verkleed komen en meedoen aan de verkleedwedstrijd. Na afloop is er een meet and greet met de artiesten en een afterparty. Roodkapje de musical op 25 september te zien in Eindhoven. Tot zover de cultuuragenda. Meer informatie op www.parktheater.nl.